Het lijkt gevoelig bij gewone orden dat haar baan op OBS de Barten plakmeidje matten voor asielziekers ben. En dat leerlingen naar een semi-permanent gebouw matten op een andere locatie in de wijk Venen. In het begin was het idee ontzettend wennen, want het komt rauw op je dak vallen. Maar van wat ik heb gehoord krijgen we er iets heel moois voor terug, dus waarom niet? Vind je het dan jammer dat er zoveel commotie ontstaat? Ja, ontzettend. Ja, het slaat nergens op. Nee, dat is mijn mening, hè? Jong zullen de orden bijpraat worden op een informatiegeerkomsten. Dat maakt de onrust, die er nou is, wordt voortnemen. Jammer dat er zoveel commotie ontstiert. En vooral omdat de commotie ontstiert om wat verkeerde ideeën te roeren. Zeker wat die ouders betreft. Die denken dat ze in Noordbouw terug te komen. Terwijl ze in een prachtig naaie squallen komen. Dat heet voor semi-permanent, maar die vind je ik heel mooi. Dus ik vind commotie dat hij soms, maar als het om de verkeerde dingen gaat, is het jammer. Als de Barten leeg komt te staan, zal de ISK-squallen met 190 asielziekers erin komen. De vluchtelingen zitten nu in een verouderd gebouw een paar 100 meter verderop. Gewoon buurtbewoners binnen net wies met de komst van de ISK-klasse. Ik ben ook bang dat ze hier overlast gaan veroorzaken. Maar dat doen ze al hier bij de oude ISK. Dus het wordt gewoon 10 keer niks. Dus ik bedoel, de kinderen straks ook, mijn zoon ook, die wil straks misschien al niet eens meer buiten spelen. Zoals ik al zei, hiernaast is een voetbalveld. Ze leven zich er altijd uit. Nou, dat was straks misschien ook allemaal ingepikt door hun. Dus waar kunnen dan onze kinderen nog heen? De buurt wordt in een letterstadium ingejaagd door de plannen. Even de squalbesturen hoe ze net benauwd te wezen. Nou ja, ik zit maar zo, het is geen AZC wat je komt. Je komt gewoon bij, die krijgen hun onderwijs. En dat is van 12 tot 18 jaar. En dan als onderwijs handheft, dat is een uur of 3 jaar of jou weer ouder, dan gaan ze weer waarom naar hun huis of naar hun AZC. En ik heb zelf ondervinding met ISK-hand bij Singeland. En daar is eigenlijk nooit soort les geweest, nooit soort gedoe geweest. Dus ik snap de onrust wel in gevoel. Dat moet ik even wennen, het idee. Maar concreet hebben we niet zo vol onlesthand.